Vandaag is woensdag, dat betekent Vlegeldag in Bennekom. Laten we eens kijken wat hier voor activiteiten zijn. Ik wil graag watergolven, wassen met feunen. Voor wat achter, de boblijn wil ik iets naar beneden toe. En van achter licht opgeknipt tot aan de scheiding. Is dat mogelijk? Dat kan, ja, dat snap ik. En met de baard, dan doen we dat ietsje langer maken. Vlechtjes zo. Ik wil vlechtjes en een beetje orthodox zo wil ik het eigenlijk doen. Ja. Is dat mogelijk? Dat is allemaal mogelijk, ja. En dat doen we vandaag voor Stichting Haarwensen. Hè? Stichting Haarwensen. De hele omzet die vandaag gedraaid wordt, die gaat helemaal naar Stichting Haarwensen. Dat kindertjes met ziektes, met kanker. En die zitten erg op pruiken verlegen, erg om haar verlegen. En dat gaan wij verzorgen dat die kinderen dat krijgen. Okay. En vandaar dat de hele omzet van vandaag naar die stichting gaat. Hoe vinden jullie het hier vandaag op de Vlegeldag? Helemaal goed, Heidehaantje Rob. Ja. Wat kom je hier precies doen? Ga je dingen bezoeken? Ga je aan de vlegel hangen? Wat zijn je plannen voor vandaag? Nou, we gaan met name gewoon even een rondje maken en dan toch maar een borreltje halen ergens. Ik wel, ja. En aan de vlegel hangen, dat misschien naar een aantal borrels, maar ik denk niet meer. Hoe vind je dat nou, zo'n jongen in boerenkleren? Geen idee. Jawel. Vind je het niks? Vind je het leuk? Mij maakt niet uit. Het maakt je helemaal niks uit wat hij aan heeft? Want jij loopt zelf ook deels in... het is eigenlijk niet mijn heel veel. Mijn zusje wel. Ja? Waarom jij dan niet? Geen zin in. Waarom niet? Het is juist hartstikke leuk. Het is Vlegeldag, alles erop en eraan. Ja, maar dit keer niet. Nee, hoe vind je het zelf vandaag? Ik vind het wel leuk. Wat vind je van de sfeer? Gezellig. Ga je nog aan de vlegel hangen, denk je? Nou, nee, denk het niet. Waarom niet? Nou, omdat ik dat één keer heb gedaan op kamp en toen kon ik niet meer lopen. Kon je niet meer lopen? Hoezo? Omdat ik was gevallen. Nou, dan moet je dit nu misschien voor de tweede keer gaat misschien wel goed, hè? Nou, denk het niet. Je hebt er niet echt een... Laura wel. Ja, jij denkt dat je wel gaat... Nee! Waarom niet? Dat kan ik niet. Ja, maar je moet gewoon een keer proberen. Nee hoor. Je bent niet zo heel overtuigd van jezelf. Nee. Hoe vind jij het vandaag? Gezellig. Ja, wat heb je al zo al gedaan? Niet echt veel, we hebben alleen maar wat eten gekocht. Eten, en wat heb je gegeten? Borrelnootjes. Zo, je bent in een gekke bui vandaag, of niet? Ja. Zo. Hoe gaat het vandaag met de handel? Ja, prima hoor, gaat fantastisch. Mooie Lunterse zakdoeken, Bennekomse zakdoeken. Nou, verspreek je jezelf, hè? Ja, ik kom met Lunter en dan heb je dat... Dus dat is nergens gezellig hier hoor. Ja, wat vind je van de sfeer vandaag? Ja, heel leuk. We hebben een perfecte plek natuurlijk. De optocht komt langs. En we kunnen alles goed live meemaken. Dus dat is erg leuk. Ja, en zijn er veel mensen die je spullen kopen? Of, Nou, mag natuurlijk altijd meer. Maar ja, we moeten even wennen. We staan hier ook voor het jaar voor het eerst. Dus dat dus we moeten allemaal eigenlijk een beetje in de klederdracht gaan lopen. Hè. Dan, want wat verkoop je precies vandaag? Ja, boerenzaddoeken voornamelijk. En kieltjes. Dus dat... Moeten de mensen een beetje zien te verkleden allemaal. Ga je mij zo de kiel omdoen? Ja, is goed. Ik ben wel benieuwd hoe dat nou op een speciale manier moet. Is dat... Ja, niet echt heel speciaal. Nou, ik ben benieuwd. Laat maar zien. Haha, we gaan het nou meemaken. Kijk. Dat is niet zomaar een... Er is eentje die is te combineren. Ik wil de oranje. Alsjeblieft. Gesponsord door Brouwer Lunter. Ja. Kijk, en dit is op een speciale manier vouwen. Zit daar jarenlange origami zit erachter? Of, Nou, eigenlijk niet. Ik doe dit voor het eerste jaar. Oké, en hoe vind je het om hier te staan? Leuk, heel gezellig. Ja? Ja. Nou, mooi. Nou, kijk, dan gaan we het nou beleven. Gelukkig. Oh, ik moet me omdraaien, sorry. Lekker met de rug tegen de camera, kan mij uitschelen. Ja. En ja, klompje erbij. Is het nou een speciale klomp? Volgens mij niet. Een Luntersche klomp. Een Luntersche klomp. In Bennekom. In Bennekom. Kom je zelf ook uit Lunteren of kom je uit Bennekom? Ik kom zelf uit Lunteren. En wat vind je er nou van om hier in Bennekom te staan? Ja, wel leuk. Wel gezellig. Ben je al klaar voor de Oud-Lunterse dag? Ja, helemaal. En moet je zelf dan weer verkopen of ga je op een kar staan? Ik denk wel. Toch? Ik moet wel weer verkopen, denk ik. Hè? Vind je het leuk om te doen? Ja, ik vind het heel gezellig. Heel leuk. Nou, mooi. Ik zeg, je doet het ook fantastisch. Dank u. Met beleid en met liefde zie ik zelfs. Dus dat een gepassioneerde zakdoekjeslegger draaier.
Ja, dank u. Ik ben om, dus als ik voortaan nooit iemand nodig heb die heel veel zakdoekjes moet omdoen, dan ga ik jou bellen, denk ik. Is goed. Ja, vind je dat een succes? Nou, dan gaan we nu de hand schudden en dan zeggen we een deal. Nou, zeg het maar. Nou, geachte dames en heren, als deze burgemeester gaat stoppen, neem ik zijn baan over. Nou. En de kadde. En dan kan de hele week gewoon doorgaan. Zo is dat. Oké, dat is de toekomstige burgemeester van Ede. Hè? Ja. Ja, maar dat duurt wel even hoor, want ik was van plan om nog een tijdje te blijven. Ja. Maar dat vind jij niet erg, toch? Nee, maar in de toekomst is in dat. In de toekomst. Nou, dan mag jij deze prachtige ketting dragen, want die vind je wel heel mooi, hè? Ja. Met een keer om. Ja, ik wil hem eens even proberen hoe dat staat. Nou, zo mooi. Eens kijken. Dan kan hij er vast aan wennen, hè? Aan het feit dat hij in de toekomst toe deze ketting draagt. Nou, dan moet je even vriendelijk... Hey. Kijk hier eens. Kijk eens, is hij niet mooi? Is hij niet prachtig? Ja. We moeten natuurlijk wel even het volk toespreken. Ja, nou. Zeg eens wat, want dan moet je ook toch... Geachte dames en heren, welkom in deze provincie Bennekom. En de Heideweek kan doorgaan. Zo is dat. Nou, goed gesproken. Dan weet je hoe dat voelt. Ja, inderdaad. Dat voelt goed. Dat voelt goed, hè? Nou, dan mag ik er weer over. Ja hoor. Oké, prima. Nou, we gaan eten. Vind je het prachtig? We gaan een hapje eten. Ga mee. Jij gaat zeker ook mee. Ja, ik ook mee. Dat is goed, gaan we mooi mee lekker.